Ah, microvlog. Oeh, growing smiles sinds 1986. Waar dat die gladde reclameboys toch allemaal mee afkomen, hè? Dit, hè? Dit is volstrekt onwetenschappelijk. Er is geen enkel empirisch onderzoek gedaan naar een oorzakelijk verband tussen het veredelen van de phalanopsies en het krijgen van een brede glimlach op het gezicht. Geen enkel, zeg ik u. Hè? Twijfel is de moeder van de wetenschap en de wetenschap heeft altijd het laatste woord. Dus, voor ik meega in holle slogans en marketingpraatjes, eis ik eerst een grondig onderzoek volgens de wetenschappelijke methode. Dan is het nu tijd voor het veldwerk. Waar zijn die plantjes hier waar je zogezegd een smile van krijgt? Oh, hier zijn ze. We zijn toegekomen in het Gentse stadcentrum. Ik heb bloemetjes mee. Het wetenschappelijk experiment kan beginnen. Halt, in naam van de wetenschap. Mag ik u een keer een vraag stellen? Excuseer mij, mag ik u iets vragen, mevrouw? Bent u een vriendin van de wetenschap? Wij zijn bezig met een wetenschappelijk onderzoek. Dat ziet er zo naar uit. Ja, wilt u meedoen aan het wetenschappelijk onderzoek? Ik doe mee aan het wetenschap. Wij zijn aan het kijken of er al dan niet een correlatie is tussen het krijgen van een orchidee en het krijgen van een brede glimlach. Wil u dat eens proberen? Ja. Alsjeblieft, mevrouw. Dank u wel. Maar kijk, zo'n grote glimlach. Ideaal. En kijk, het is aanstekelijk ook. Fantastisch. De wetenschap kan toch mooi zijn, hè? Oh, kijk hier. Het marcheert gewoon. Dat is wel een brede glimlach, moet ik zeggen. Dank u wel. Dus 7-3 met een fantastische curve. Dat is misschien wel de breedste glimlach die we gehad hebben tot hiertoe. Als ze beseft dat het echt voor haar is, want het dubbelde glimlach. I'll give it to you. That's a gigantic smile. Mijn meetinstrument is te klein om uw glimlach te meten. Dank u. Maar kijk, zo'n grote glimlach. Van hier tot Gent, een meter en een half glimlach. Ja, hij is aan het glimlachen, dat is fantastisch. Kijk, voilà. Kijk, wat zo'n grote glimlach. Fantastisch, hij is gewoon het handen ook, hè. Fantastisch, enkel de non-twist blijft niet content mee. Alsjeblieft, mevrouw. Kijk, voilà. God, erat demonstrandum, hè. Dat is de wetenschap, hè. Voilà, de testresultaten zijn binnen. Van iedereen die een microvlogplantje aangeboden gekregen heeft, heeft niet minder dan 100% een gigantische smile ontwikkeld. 100%, hè? Quod erat demonstrandum. Ja, het enige dat volgens mij nog niet bewezen is, is die sinds 1986. Als niemand mij een oprichtingsakte toont, is dat wetenschappelijk niet onderbouwd, me dunkt.